hebben weer iemand met een politieauto gevonden hoor. Het enige wat niet mag met de auto is met het blauwe zwaailicht erop rijden. Schitterend. Nou, vandaag dus een auto van de Rijkspolitie. De vervanger van de welbekende Porsches van de Algemene Verkeersdienst, de AVD. In de vorm van de Mercedes 190e. Voorloper van de Baby-Benz. De latere A-klasse werd ook de Baby-Benz genoemd. Maar dat begon dus zo ongeveer met de 190. Voor Mercedes was dit namelijk een kleinere auto met lagere luchtweerstand en een kleinere motor met minder verbruik. Ontwikkeld tijdens de oliecrisis, toen de vraag ontstond naar zuinigere auto's. Deze Mercedes kwam op de markt zonder rechter buitenspiegel, om zo min mogelijk luchtweerstand te hebben. Toch werd daar later een kleine vierkante spiegel op geplaatst. En bij de politie een grotere rechter buitenspiegel, zodat de bijrijder goed mee kon kijken. Gewoon een Engelse buitenspiegel, omdat daar het stuur natuurlijk recht zit. Uniek voor die tijd bij Mercedes was dat er bijna geen chroom op de auto zat. Alleen de voorgril en het embleem. De kenmerkende dichte wieldoppen maakt het model helemaal af. Prachtige auto voor liefhebber Dennis die eigenlijk een Porsche wilde. Maar goed, eigenlijk gaat zijn passie verder dan de auto. Ja, het is Rijkspolitie, dus ook schouwmodellen of kleding, uitrusting, ja, en alles waar Rijkspolitie op staat eigenlijk. En dan met name geconcentreerd rond de verkeersdienst van de Rijkspolitie, dus de Algemene Verkeersdienst, de AVD en de KOPD, Korps Landelijke Politiediensten. Dat heeft met name mijn interesse, ook vanwege de Porsches en later van deze auto. De Porsches hebben van 1962 tot 1996 gereden. Die werden op een gegeven moment te duur. De eerste Porsche was een 356. Een soort oneerbiedig gezegd platgeslagen kever. Die waren nog niet zo heel duur. Maar de laatste Porsches die werden toch wel aardig duur. De taken van de politie op de snelweg veranderden ook. En daar paste ook gewoon een andere auto bij. Dus toen zijn ze in 1985 overgestapt op een ander model. Ze hebben eerst gekeken wat er voldeed aan de politie. Ze hebben heel kort nog met BMW 3-serie gereden, maar die bevielen niet goed. En toen is de keuze voor de 190 gemaakt. En die is van 1985 tot 1992 in gebruik geweest. De Porsches bleven wel rijden. Dus heel veel mensen die herkennen deze auto ook niet. Dat is ook het grappige ervan. Als ik ermee rijd, dan denken ze dat het een rallyauto is, omdat er een getal op de motorkap staat. Of dat het een garbage run auto is, ook omdat er natuurlijk een zwaailicht op zit. Dus echt als politieauto wordt hij soms wel, soms niet herkend. En heel veel mensen, zoals gezegd, die kennen hem niet. Voor de politie was het ook wel een beetje een teruggang. Want ja, van een mooie Porsche en een snelle Porsche naar een Mercedes 190 is toch wel een heel verschil. Maar goed, voor mij is het mijn eerste Mercedes. Dus voor mij is het wel weer een upgrade. Ja, en wat voor een. 4 cilinders, 123 pk en een 2 liter motor zorgden voor een respectabele 195 km per uur in 1986. En door de oranje streep over de auto viel hij goed op tussen het verkeer. Voornamelijk op en rond de snelwegen. Vraag krijg ik ook, dat is een van de eerste vragen die ik altijd krijg als ik met deze auto rijd. Van mag je hier wel mee de weg op? Nou, het grappige van deze auto is, het is een van de laatste politieauto's die ook nog eens oldtimer wordt. Waar je dus zo mee mag rijden. Want de bestikkering, de strijping, die wordt niet meer gebruikt. Is ook niet meer herkenbaar als politievoertuig. De Rijkspolitie bestaat niet meer. Tegenwoordig heb je natuurlijk één nationale politie. En deze tak van de snelwegpolitie, de Algemene Verkeersdienst, is ook opgeheven. Die bestaat ook niet meer. Het enige wat niet mag met de auto is met het blauwe zwaailicht erop rijden. Daar heb ik een transparante kap voor. En ik doe me niet voor als agent. Sterker nog, ik heb ook de originele kleding die ze erbij hadden, heb ik aan. Moet ik die pet opzetten of niet? Is dat leuk? Nee, dat is niet leuk. Nee, is dat niet leuk? Of vind je het wel leuk? Want anders dan wordt het... Wacht even hoor. Dan wordt het zo donker, toch? Zei je ook niet? De meesten die herkennen mij als een piloot of als een kapitein. Maar zeker niet als een politieagent. Dus in die zin is dat ook wel heel afwijkend dan de huidige politiekleding.
En als je die sirenes dan uitzet, dan valt op wat een heerlijk stille en comfortabele auto dit eigenlijk is. Toen ik hem in maart weer pakte, zeg maar, merkte ik wel dat iedereen toch wel weer kijken, duimpjes omhoog doet. En ja, in het begin voel je je wel een beetje een soort van politieagent. Maar ik heb wel zoiets van, ik moet wel extra het goede voorbeeld geven. Dus voor mij is het eigenlijk juist eerder andersom. Ik ben niet zo'n harde, of ik ben niet iemand die echt heel hard rijdt of zo. Ik hou meer van comfortabel rijden. Ja, vroeger wilde ik wel bij de politie rechercheur worden. Dat weet ik nog wel. Maar op een gegeven moment word je wat ouder en dan merk je toch dat er ontzettend veel ellende is en heel veel dingen. En dan denk je van ik denk niet dat het politiewerk echt iets voor mij is. Dus toen heb ik dat niet gedaan, maar het was ooit wel een wens inderdaad dus om rechercheur te worden. Ja, het dak kan inderdaad ook open. Dat had ook een beetje te maken met de specificaties die ze ook moesten hebben voor de Porsche, zeg maar, dat die open moest zijn. Dus dan konden ze de mensen echt laten stoppen van rustiger rijden. En dat deed de bijrijder overigens meestal, dus niet de bestuurder. Het is een automaat. Dat is ook het enige waar je aan kan zien dat dit eigenlijk een nagebouwde politieauto is. Hij heeft wel zoveel mogelijk dezelfde onderdelen. Maar de politie zelf reed met een handschakel, 4 versnelling. Ja, de knoppen in het dashboard die zijn voor de functies. Dit blauwe knopje is voor het zwaailicht. Deze is voor het witte mistachterlicht wat erop zit om in het donker achteruit te kunnen rijden. Dan hebben we hier de mobiele phone. Daarmee konden ze dus onderling praten en met de meldkamer. Er komt nog wel geluid uit, maar er zitten geen zenders meer om het geluid te ontvangen, dus dit werkt niet meer. Als ze in het donker formulieren moesten invullen of dingen moesten bekijken, zat er een kaartleeslampje. Want er waren nog geen mobiele telefoons, dus dat gebeurde allemaal gewoon op papier. En allemaal old school. Dan zit hier nog een knopje om de achteruitrijverlichting uit te schakelen bij het achteruitrijden. Zodat je dus niet de achteruitrijlampen ziet. Ter voorkoming dat mensen denken als je op de vluchtstrook achteruit rijdt dat er een spookrijder op je afkomt. Hier zit de knop voor de sirene. En hier zit de knop voor de achteruitwisser. En dan zit hier nog een knop voor het stopbord wat op de goede plank zit. Dat zijn eigenlijk alle knoppen en verder zit er nog een dubbele binnenspiegel in. Eentje voor de bijrijder en eentje voor de bestuurder, zodat beide ook 2 spiegels hadden. Ja, deze auto's die, zijn in het begin zijn ze dus van de AVD geweest. De AVD die had zeg maar deze wit-oranje bestikkering. De vorige auto's die hadden het ook allemaal. Hierna is er nog eentje gekomen die had het ook, dat was de Passat variant. Die had ook nog die bestikkering en daarna zijn ze eigenlijk ook van de AVD overgestapt naar de KLPD, de Korps Landelijke Politiediensten. Daar hoort de huidige striping hoort erbij. Destijds was het nog oranje met blauwe strepen, wat smallere strepen. Tegenwoordig zijn dat blauw-rode strepen en die zijn 2 keer zo breed, die strepen. Maar deze auto heeft dus eerst in deze vorm rondgereden. Dit is trouwens ook het eerste model 190. Daarna is er een facelift gekomen. Die had van die plastic zijkappen, zogenaamde Sacco-bretters heten ze dat, omdat Bruno Sacco ook de ontwerper van deze auto is. De eerste hebben ook nog zo rondgereden. De latere modellen van deze die hebben met de nieuwe striping rondgereden. En daarna is er nog een C-klasse gekomen, de eerste C-klasse. Want dit is eigenlijk de voorloper van de Mercedes C-klasse. Die heeft ook nog met de nieuwe striping rondgereden. Daarna zijn ze dus met Mercedes gestopt en zijn ze Volvo overgegaan. Er staat 13 op de motorkap. Dat is het unieke nummer van deze auto. Heel officieel is dit de Alex 12.13. Alex, dat is het communicatiekanaal van de AVD. En ze zijn ook ooit begonnen in Den Haag, in de Prins Willem-Alexander kazerne. Vandaar ook de naam Alex. Daarna komt er 12, dat betekent dat dit een surveillancevoertuig was. Je had bijvoorbeeld ook 11, dat waren de commandovoertuigen. En 14 waren bijvoorbeeld de Range Rovers, waar ze vroeger ook mee hebben gereden. De tractors van de snelweg werden ze wel genoemd.
En 13 is het unieke nummer, dus heel officieel is dit de Alex 1213. En waarom staat alleen de 13 erop? Er zat er destijds nog geen GPS, geen mobiele telefoons, dus alles ging nog op het zicht. Er hadden ook helikopters in gebruik en de helikopters die konden dus heel mooi vanuit de lucht ook zien waar de auto's reden. En als je daar heel klein Alex 1213 op gaat zetten, is dat vanuit de lucht moeilijker te zien. Dus vanuit alleen 13 erop stond. En daardoor kon je vanuit de lucht goed zien waar de auto's zich bevonden. De Mercedes 190 heeft van die plastic schildbumpers, maar als je daar de sirenes achter hangt, ja, dan hoor je ze niet. Oplossing? Boor er wat gaten in, zodat het geluid er wel doorkomt. Dat zijn deze gaatjes. Daaraan is een politie Mercedes 190 ook te herkennen. Als de sirenes aan zijn, zitten er 2 op. Die zijn ook geschakeld met de 2 mislampen die in de koplampen zitten. Die gaan dan ook meeknipperen. Dus zit er een ledje tussen. En die schakelt dan tussen de ene lamp en de andere lamp en de ene sirene en de andere sirene. Dus als de sirene aan is, zie je ook de 2 mislampen meeknipperen. Dit model heeft nog witte mislampen. De opvolger kreeg blauwe lampen, zodat die ook wat meer opvielen. Ja, het bijzondere van de 190 uit een politieuitvoering is dat er ook een extra ruitenwisser op werd gemonteerd. Die is hier op de achteruit gezet. Ik heb me laten vertellen dat het een ruitenwisser van een Volkswagen T2 of T3 is, maar dat weet ik niet helemaal precies. En die werd dus gebruikt om tijdens het achteruitrijden op de snelweg, als er een file was of er lag iets op de weg, met regen toch nog wat te kunnen zien. De ruitenwisser zit er wel op, moet nog een keer aangesloten worden. En het grappige is dat er aan de onderkant dan ook een hele grote ritsluiting in de hemelbekleding zat. Waardoor ze dus, als die kapot was, nog bij de ruitenwisser konden komen zonder alles te moeten openmaken. Ja, het grappige is, het zijn eigenlijk allemaal wel leuke herinneringen. Maar ik denk toch met gehandicapt rijden, dat is denk ik toch wel het leukst. Mensen zijn altijd zo enthousiast en die willen altijd knopjes. Hoe meer herrie, hoe beter. En dat vind ik denk ik toch wel de leukste dingen om te doen. Ja. Dat je ook echt iets voor iemand kan betekenen. Als er mensen zijn die ook een Rijkspolitievoertuig hebben of een ander voertuig of die nog spullen hebben, dan ben ik daar zeker in geïnteresseerd. Ja. Ja, en heb jij nou die politie Porsche in bezit? En mogen wij daar zo'n aflevering over maken? Neem dan even contact met ons op. En wil je die aflevering dan zien? Abonneer je op dit kanaal om niks te missen.